Hallo en welkom bij de uitlegvideo voor het spel Chicorée Shariki. Shariki betekent mijn partner in het Arabisch. Deze app is een Arabische versie van de app Chicorée die eerder is gemaakt voor Eritrese nieuwkomers in Nederland. Het is een zogenaamde serious game waarin je als speler kunt oefenen met keuzes en via verhaallijnen informatie krijgt rondom onderwerpen als relaties, zwangerschap en het opvoeden van kinderen in Nederland. En deze versie is dus een Arabisch-Nederlandse versie die is afgestemd op de doelgroep Arabische nieuwkomers. Na het eerste keer installeren van de app beantwoord je als gebruiker een aantal vragen om je profiel aan te maken. Dat hoef je maar 1 keer te doen. Daarna krijg je na het opstarten van de app een korte referentie aan deze uitlegvideo te zien en vervolgens kom je in dit startscherm terecht. In dit startscherm zijn de bovenste 2 knoppen, speelverhaal en speelquiz, de belangrijkste opties. Die ga ik straks aan jullie laten zien. Ander belangrijk ding om te noemen is dat rechtsbovenin het taalvlaggetje te vinden is. En daarmee kun je als gebruiker op elk gewenst moment wisselen tussen het Nederlands en het Arabisch. Voor deze uitlegvideo gebruik ik uiteraard de Nederlandse versie. Goed, als eerste de verhaallijn. En wanneer je klikt op de knop speelverhaal, kom je terecht in een overzicht van alle hoofdkarakters in deze editie van het spel. Zoals je ziet is nu alleen het eerste hoofdkarakter Karam nog beschikbaar. En daaronder staat het hoofdthema van dat betreffende karakter genoemd. En bij Karam is dat vader worden in Nederland. En wanneer je daarop klikt, kom je vervolgens in het hoofdstukkenoverzicht van Karam terecht. Wanneer je klikt op zijn profielfotootje hier, ga je naar een playlist op ons YouTube kanaal met daarin alle films die we beschikbaar hebben voor Karam. En daaronder zie je de verschillende hoofdstukken. Ik ga jullie nu aan de hand van 1 hoofdstuk laten zien hoe dat eruit ziet en hoe dat werkt. Dus je vinkt het hoofdstuk aan en dan klik je op ga verder. Voor het verhaal is het mooiste wanneer de hoofdstukken in chronologische volgorde worden gevolgd. Dus je begint bij hoofdstuk 1, daarna ga je naar hoofdstuk 2, 3 en 4. Dat hoeft niet per se allemaal op hetzelfde moment gespeeld te worden. Maar je kunt desgewenst ook zeggen van nou, ik begin bij hoofdstuk 3. Het meest logische is om ze van boven naar beneden te spelen. Dus je vinkt aan welk hoofdstuk je wilt spelen en klikt op ga verder. Vervolgens kom je terecht in een soort van chatvenster. En via dit chatvenster kun je de gesprekken zelf bedienen door onderaan steeds op verder te klikken. Er is een gedeelte informatie wat je krijgt via een narrator, dus een verteller, dat zijn de witte vakjes. En er is een gedeelte van de informatie wat in gesprekken plaatsvindt. Dus waarbij het hoofdkarakter bijvoorbeeld met zijn vrouw of met een vriend of met een hulpverlener in gesprek is. Een belangrijke vernieuwing in deze versie van de app is dat in deze verhaallijnen meerdere vormen van media zijn geïntegreerd. Dus dat betekent dat je in de verhaallijn naast de gespreksvenstertjes ook geïntegreerde filmpjes, geïntegreerde plaatjes en geïntegreerde voice notes tegen gaat komen. Ook deze stuur je dus verder, kun je zelf bedienen met de knop verder. Nu even een voorbeeld laten zien van zo'n geïntegreerd filmpje. En dat is de introductiefilm van Karam. En dat ziet er dus zo uit. Vervolgens kun je daarop klikken. En gaat de film in de app afspelen. Hallo, ik ben Karam. Ooit was ik een goede student aan het instituut voor... Weer terug. Op verschillende punten in de verhaallijn krijg je als speler vragen voorgelegd. Dat zijn vragen die deels gericht zijn op interactie met het spel. En die zijn voor het grootste gedeelte zijn die gericht op het hoofdpersonage die jou als speler eigenlijk vragen stelt. Om hem of haar te helpen om bepaalde beslissingen te maken. En ik laat even zien hoe dat eruit ziet. Het is elk moment wanneer dit plaatje naar voren komt, dan weet je dus van er gaat nu een vraag komen en ik moet hem helpen om een beslissing te maken hoe hij gaat reageren op een bepaalde situatie. Hier hebben we een voorbeeld van zo'n keuzevraag. Dus Karam heeft een gesprek met zijn vrouw
en hij wil graag weten hoe moet hij nu reageren. En als speler kies je dan vervolgens, nou Karam, wat ga je doen? En afhankelijk daarvan verandert de verhaallijn ook op sommige punten. Nou, hier nog even een voorbeeld van. Dus plaatjes die geïntegreerd zijn, maar ook voice notes die geïntegreerd zijn en die je kunt afspelen in het spel. Een ander belangrijk onderdeel hiervan zijn de hulpknoppen bovenin. Daar wordt je als speler op verschillende momenten in de verhaallijn naar verwezen, maar je kunt er ook op elk moment dat je wilt zelf op klikken. 3 hulpknoppen bovenin, die hebben allemaal een andere focus. Dus de meest linker hulpknop bovenin, die met het vergrootglasje, dat is de hoofdknop of de hulpknop toelichting. Wanneer je daarop klikt, krijg je een toelichting op de informatie die in het hoofdstuk wordt behandeld. En dan met name over hoe zaken daaromtrent in Nederland geregeld zijn, of wat gebruikelijk is in Nederland. De middelste hulpknop zijn tips en die bevatten concreet toepasbare tips die een speler rondom het thema wat wordt behandeld in dat hoofdstuk kan toepassen in zijn of haar leven. En dan de rechterhulpknop, dat is de hulpknop help. En daarin staan allerlei verschillende links naar externe hulpbronnen, waarmee je meer informatie kunt lezen rondom dat betreffende thema. Die hebben we in de Nederlandse versie hebben we hier hulpbronnen in het Nederlands in opgenomen en in de Arabische versie hulpbronnen in het Arabisch. En dat bestaat uit filmpjes, websites, documenten, dus het zijn allemaal verschillende vormen van media. Bij help staat bovenaan ook altijd hulp in jouw buurt. En als je daarop klikt, dan kom je terecht in de hulp in jouw buurt functie op onze website. En daar kun je aan de hand van je postcode kun je daar hulp vinden rondom die verschillende hoofdthema's. Of postcode over een plaats. Die kun je zelf instellen. Belangrijk om hierbij te vermelden dat ten tijde van het opnemen van dit filmpje dit eigenlijk vooral nog voor de gemeente Leeuwarden is gevuld. Mocht je dit zien en denken, ik wil dit ook graag voor mijn gemeente vullen, daar zit een optie voor met deze knop hier in het midden organisatie toevoegen. Maar neem vooral ook gerust contact met ons op. Dan kunnen we daarbij ondersteunen om dat voor elkaar te krijgen. Op deze manier speel je dus door de verhaallijnen heen. En daarnaast hebben we dus in de app verschillende quizzes ingebouwd, waarmee je kunt toetsen of de informatie die in die verhaallijnen zit, of je die goed begrepen hebt. En dat doe je dus via de knop Speel Quiz. En dan kun je met de bovenste knop een quiz voor jezelf maken. En met de middelste knop kun je een groepsquiz maken. En met de onderste knop kun je meedoen met een groepsquiz die iemand anders heeft gemaakt. En ik ga die middelste optie even laten zien. Als je daarop klikt, dan kun je zelf een aantal instellingen doen. Dus hoeveel tijd hebben mensen. En je kunt kiezen welke onderwerpen je wilt behandelen in de quiz. Nou, hier staan nu menselijk lichaam en zwangerschap aangevinkt. Stel ik wil het alleen over zwanger worden en veilig vrij doen, dan kan ik dat dus aanpassen. Dan ga je naar ga verder en dan verschijnt boven in het scherm een code. Die kun je delen. Via de knop code delen kun je hem doorsturen via bijvoorbeeld WhatsApp. Maar je kunt het natuurlijk ook gewoon op het bord schrijven. En dit werkt eigenlijk vergelijkbaar met hulpmiddelen zoals Kahoot, die in het onderwijs veel gebruikt worden. En wanneer je dus mee wil doen met zo'n groepsquiz, dan klik je dus onderin op meedoen met groepsquiz. En dan vul je hier de gamecode in. En ga je vervolgens samen die groepsquiz spelen. Belangrijk om hier nog bij te vertellen is dat de quizzes voor de Arabische versie en voor de Tigrinya versie van Chicorée exact hetzelfde zijn. En dat die quizzes ook drietalig gespeeld kunnen worden. Dus als je de quiz bijvoorbeeld wilt gebruiken in een meertalige groep, binnen het onderwijs of op een opvanglocatie of bij een moedergroep, wat het ook maar is, dan kun je dus de quiz spelen in 3 talen en kan elke speler voor zichzelf de gewenste taal kiezen en instellen. Dan ga ik nog even terug naar het beginscherm om nog even de onderste knoppen te behandelen. Nou, bekijk uitlegvideo brengt je naar deze video in de Nederlandse versie en naar een Arabische video in de Arabische versie. Bij jouw informatie kun je zien hoe je tot nu toe hebt gedaan op bijvoorbeeld de quizzes, hoe lang je hebt gespeeld en hoeveel quizzes je hebt gedaan. En een ander belangrijk punt hier is dat je hier nog kunt kiezen voor versie wijzigen. Wanneer je daarop klikt,
kun je nog weer bijvoorbeeld switchen naar de Tigrinya versie. Dus hier zou ik nu door kunnen klikken naar de Tigrinya versie. En dan ga ik daarin verder. Daarna hebben we daaronder de derde hulpknop over Chicorée. Wanneer je daarop klikt, vind je onder andere links naar onze Instagram, LinkedIn en onze website. De logo's van onze en erkenning voor onze sponsoren uiteraard. En onderin, die is belangrijk wanneer je deze app gebruikt in je werk met nieuwkomers, staat een link naar de handleiding voor professionals. En wanneer je daarop klikt, kom je in de online versie van onze handleiding terecht. En krijg je daar meer informatie over hoe je het spel kunt gebruiken. Maar daar staat bijvoorbeeld ook een indexlijst in waar in welk hoofdstuk in het spel welk onderwerp bijvoorbeeld wordt behandeld. Maar er staan ook bijvoorbeeld tips voor verschillende beroepsgroepen. Dus hoe je de app kunt toepassen in je werk als je verloskundige bent of bij een GGD werkt bijvoorbeeld. Goed. En dan tot slot de onderste knop in dit scherm is beoordeel de app. En daarmee kun je in de App Store een beoordeling geven van wat je vindt van deze app. En dat vinden we natuurlijk hartstikke fijn als je dat wil doen. Want wanneer je er tevreden over bent, is het fijn als andere mensen dat weten. En wanneer je verbeteringen hebt, dan horen wij dat. Suggesties voor verbeteringen hebt, horen wij dat natuurlijk ook altijd graag. Mocht je verdere vragen hebben, ondersteuning nodig hebben, goede tips voor ons hebben, neem dan vooral contact met ons op via info@chicorée.nl of benader ons via social media, via LinkedIn bijvoorbeeld. Goed, bedankt voor het kijken en veel plezier met Chicorée Chariki.